Dodelijk ongeval met busje dat van kade rijdt bij Terneuzen. 5 mensen zijn afgevoerd naar het ziekenhuis in Terneuzen, Gent. En 1 persoon is overleden in het busje zelf. En verder in deze Zeeland nu. De provincie wist al jaren van hoge PFAS-waarden. En run op prik zorgt voor tekorten. Goedenavond. 1 dode en 5 gewonden bij een opmerkelijk ongeval vanochtend. Op het sluizencomplex van Terneuzen reed een busje met 6 inzittenden door nog onbekende oorzaak de sluis in en kwam op een binnenvaartschip terecht. Bij de sluis hier achter mij is de schade aan de slagboom goed te zien. Hij is verbogen en beschadigd en dit is dan ook de plek waar het busje vanochtend de sluis in is gereden en op het schip terecht is gekomen. Het bizarre ongeluk hield de hulpdiensten heel de ochtend bezig. 5 mensen zijn afgevoerd naar het ziekenhuis in Terneuzen, Gent. En 1 persoon is overleden in het busje zelf. En daar wordt nu onderzoek gedaan. Het busje kwam tijdens de val vast te zitten in touwen van het schip. Zo bleef het aan de zijkant hangen tot de brandweer het op het dek kon takelen. Grootste vraag blijft wat de toedracht is geweest van dit ongeluk. De politie die is echt op deze plaats. We gaan uitgebreid onderzoek doen bij de brug zelf, op het busje. Om te kijken wat daar nou precies gebeurd is. We hebben beelden van de sluis zelf. Dus ja, we moeten dat eerst goed bekijken door geen politie, voordat we dat kunnen zeggen. Als gevolg van het ongeluk is het sluizencomplex bij Terneuzen een groot deel van de dag afgesloten geweest. Verkeer moest omrijden via de Sluiskiltunnel. De hoge PFAS-waarden in dieren in de Westerschelde die zijn bij de provincie Zeeland al 10 jaar bekend. PFAS is een verzamelnaam voor chemische stoffen die zich kunnen ophopen in mens en dier en dan mogelijk schade kunnen toebrengen. Het bedrijf 3M bij Antwerpen loost die chemische stoffen al jaar en dag in het water. En hoewel er pas de laatste tijd actie wordt ondernomen, blijkt nu dat de feiten al jaren bij de provincie in een la liggen. CDA-statenlid Frank Kuipers toonde afgelopen week op Twitter een aantal grafieken uit rapporten over zeehonden, vissen en vogels die opgemaakt waren in opdracht van de provincie en Rijkswaterstaat in 2015 en 2010. Daaruit bleek dat de PFAS-waarden in zeehonden in de Westerschelde enorm hoog waren, net als die in bot, tong en visdiefeieren. En ook al werd toen verwezen naar onderzoeken die aantoonden dat PFAS gevolgen kan hebben voor de voortplanting en het immuunsysteem, bleek dat geen reden te zijn om alarm te slaan. Nou, dat weet ik niet. Ik weet niet wat of de afwegingen toen zijn geweest. Wat ik in ieder geval wel weet is dat de prioriteit die om PFAS hing en de wetenschap die we nu hebben er toen niet was. Dus dat betekent dat er ook op een andere manier met dat soort informatie omgegaan werd. Nu, laten we daar eerlijk over zijn, de informatie die we nu hebben en de prioriteit die dit dossier nu heeft en de impact die PFAS heeft op de volksgezondheid, maakt natuurlijk dat we op dit moment deze dossiers wel mee zouden moeten nemen. En ik trek het kleed gewoon aan door te zeggen, luister eens, we hadden dit soort informatie in de discussie die we nu voeren over PFAS gewoon mee moeten nemen. In beide onderzoeken wordt aanbevolen om jaarlijks de PFAS-gehalte in vissen, zeehonden en schelpdieren te monitoren. Of dat gebeurd is en wat de resultaten daarvan zijn, is onbekend. Bij Ritm staat verslaggever Pim van den Bergen aan de Westerschelde. Pim, ja, de provincie betreurt dus dat het onderzoek niet is meegenomen. Maar ja, hoe kan dat nou? Dat er toen niks met die informatie is gedaan? Ja, het betreffende onderzoek uit 2015 ging over zeehonden, zo klinkt het. En niet over de effecten van PFAS op mensen. Maar ja, als je dan 2 van zulke rapporten hebt liggen met dergelijke alarmerende gegevens en je gebruikt ze niet, ja, dan snap ik dat dat betreurenswaardig is. Zeker weten. De provincie is nu bezig met een eigen onderzoek naar PFAS in de Westerschelde. En de risico's dan voor de volksgezondheid. Hoe staat het daarmee? Nou, daar wordt nu informatie voor verzameld voordat het RIVM nieuwe tests gaat doen op vis, zeegroenten en schelpdieren. Wordt er eerst nu gekeken of daar nog oude gegevens voor zijn. Nou, in het licht van vandaag wat we allemaal hebben te horen gekregen, zal het mij niet verbazen als daar nog een hele hoop informatie naar boven komt die we eigenlijk al hadden kunnen gebruiken. Pim, dankjewel voor dit moment. Huisartsen melden een run op de griepprik, waardoor die prik bij sommige praktijken inmiddels al op is. Door de waarschuwing voor een zware griepgolf is er veel animo om een griepprik te halen. Zeker omdat er natuurlijk ook een coronapandemie is. Het huidige tekort is niet blijvend, meldt het Zeeuwse huisartsencollectief. Want huisartsen kunnen extra vaccins bijbestellen.
En daardoor is er voor iedereen die een griepprik wil of moet ook uiteindelijk een vaccinatie beschikbaar. Onderzoeksinstituut NIOS presenteerde vandaag de mogelijkheid om met een virtual reality bril een middeleeuws Zeeuws dorp te bekijken dat eeuwen geleden onder water kwam te staan in de Oosterschelde. Er is bewust niet gekozen voor een bestaand dorp. We waren bang dat we dan mensen zouden stimuleren om erheen te gaan en te kijken hoe het er dan echt uitziet. En dat mag niet, dat is verboden en ook gevaarlijk vanwege het getij. En daarom hebben we een fictief dorp gemaakt. Maar het lijkt wel een beetje op hoe het vroeger was. Ja, we hebben ons een beetje gebaseerd, een beetje geïnspireerd op het dorp Tolseinde. En Nieuwlanden, wat hier voor de kust van Rijmerswaal ligt. Dus het is geïnspireerd op 2 bestaande dorpen. Ja. En draai ik om, dan kijk ik tegen de kerk aan. Ja, erg leuk. Vanaf morgen is de virtual reality beleving in het Oosterschelde Museum in Ierseke te bekijken. Of eventueel ook online. Vissers mogen de rest van het jaar niet meer op garnalen vissen in de Westerschelde. Dat heeft niks te maken met PFAS, maar wel met het aantal visuren dat is overschreden. Voor de Westerschelde gelden limieten van het ministerie van Landbouw omdat het een Natura 2000 gebied is. Op de vlakte van de Raan op zee, daar zijn nog wel wat visuren over, maar het is niet veel meer. En in augustus ging de Oosterschelde ook al op slot voor de rest van het jaar voor garnalenvissers. Het afsteken van vuurwerk tijdens Oud en Nieuw ligt steeds meer onder vuur. Er zijn al steden met een algeheel vuurwerkverbod dan. En daarvoor in de plaats organiseren die steden dan vuurwerkshows. In Zeeland mogen nog in alle gemeenten vuurwerk worden afgestoken. Maar zou een vuurwerkshow ook hier een alternatief zijn? Elk jaar is er een vuurwerkshow op muziek in Zoutelanden. Niet met Oud en Nieuw, maar in oktober als afsluiting van het toeristenseizoen. Volgens organisator Carlo Rotte gaat een georganiseerde vuurwerkshow als vervanging voor het zelf afsteken van vuurwerk in Zeeland niet werken. De mensen gaan de deur niet uit met Oud en Nieuw, dus dat is nog even een dingetje. Dat gaat in die steden wel goed, maar hier in die dorpen wordt het dan moeilijk om één locatie uit te zoeken waar alle mensen naartoe komen. Toch erkent Rotte dat zo'n show een stuk veiliger is. Het lijkt bovendien onontkoombaar dat er een keer een einde komt aan het zelf afsteken van vuurwerk. We zien dat het toch wat linkser kabinet gaan krijgen. En die zijn toch tegen het vuurwerk. En milieubewegingen komen er in opstand. Dus ja, we krijgen wel wat tegenwind. Dus ik weet niet hoe lang dat nog gaat duren. Misschien nog 2, 3 jaar. Maar er komt een keer een eind van. Aangeschoven is verslaggever Jan-Jaap Corré. Ja, deze vuurwerkman die wil natuurlijk dat mensen zelf vuurwerk kunnen blijven afsteken. Maar wat denk jij ervan? Een georganiseerde vuurwerkshow, heeft dat kans van slagen in Zeeland? Nou, ik denk dat dat alleen zou kunnen als dan in elke Zeeuwse gemeente dezelfde regels gelden. Want anders kun je bijvoorbeeld het geval krijgen dat het in Middelburg niet mag en in Vlissingen wel. En dat alle Middelburgers dan in Vlissingen vuurwerk af gaan steken. Dat is natuurlijk ook niet de bedoeling. Dus voor regels op gemeentelijk niveau is Zeeland denk ik te klein. Maar als je bijvoorbeeld kijkt naar Rotterdam, daar heb je al wel zo'n hele grote centrale vuurwerkshow, hè? Ja, op de Erasmusbrug is dat altijd heel veel publiek. Maar dat deden ze al voordat in de stad Rotterdam het vuurwerkverbod inging. Er zijn ook andere steden met vuurwerkverboden. Denk aan Haarlem, Nijmegen en ook Amsterdam. En in Amsterdam hebben ze dit jaar gekozen voor het Museumplein als centrale plaats waar een grote vuurwerkshow wordt gegeven. En ook per deelgemeente een show wordt gegeven, zodat iedereen in Amsterdam daarvan kan genieten. Nou, bij die vuurwerkshow in Zoutelanden hebben wij eens gepeild of dat in Zeeland ook een idee zou kunnen zijn. Ik vind zelf afsteken zoveel beter dan een show van iemand. Ook voor de jeugd is het veel leuker. Geeft ook meer een kick, denk ik. Nou, ik vind zelf vuurwerk afsteken altijd nog het leukste. Dus. Nu er zoveel incidenten zijn met dat vuurwerk, zou heel goed zijn, denk ik, voor de veiligheid van iedereen. Voor mij mag het dan beide zijn. Zelf nog een beetje afsteken vind ik ook wel leuk, ja. Sowieso, vuurwerk afsteken is gewoon oud en nieuw, dat is gewoon traditie, moet je niet weghalen. Ja, Jan-Jaap, zo'n vuurwerkshow vindt iedereen mooi, maar ja, je hoort het, hè, mensen willen toch nog wel zelf vuurwerk afsteken. Ja, het liefst is dat wel. een beetje de algemene tendens? Nou, jarenlang was het een beetje 50-50 in Zeeland. 50% vindt afschaffen, 50% vindt doorgaan. Nu is het aantal mensen dat het wil afschaffen wel iets gestegen naar 2/3. Ja, het is afwachten. Afgelopen jaar mochten we natuurlijk niet afsteken, omdat de druk op de ziekenhuizen door corona groot was en ze daar geen vuurwerkslachtoffers ook nog bij konden gebruiken. Ja, nu lopen de coronacijfers ook weer op. Dus afwachten of het dit jaar gaat mogen. Jan-Jaap, dankjewel.
We beleven deze dagen typisch herfstweer. Af en toe een bui. Later dan weer een opklaring. De gemiddelde temperatuur was vandaag rond de 11, 12 graden. Morgen belooft een droge dag te worden en daarna wordt het toch weer iets wisselvalliger. En tot zover deze Zeeland Nu. Straks onder meer nog het uitgebreide weerbericht voor de komende dagen in Zeeland. Graag tot morgen bij een nieuwe Zeeland Nu en dan ook het weekoverzicht. Voor nu alvast een fijn weekend.